Welkom alle to de Vries Plottische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag leer we van de Drot. De vijfde Drot heet A. Wanneer we den opspelen, spelen we de A-noot. Vandaag vangen we aan met noten leren wat niet op een notensysteem gewöhnlich oppassen. We moeten dan zo denken als wanneer nog meer linies op den notensystem zijn. De A-noot is dan op de tweede linie weer af, zoals dit. Dat nächste is de B-noot. Om de B-noot spelen, moeten we met ons tweede vinger op de tweede hoogknop van den vijfde Drot. Op een notensysteem is de B-noot tussen deze nieuwe beide kartelinies. Dan komen we bij de C-noot. Om de C-noot spelen, worden we ons derde vinger op de derde hoogknop van den vijfde Drot. Op een notensysteem is de C-noot op de eerste van de kartelinies. Wel we dan een beetje deze nieuwe noten even. Sehr gut. Nu haben wir mal ein mehr Drot zu lernen. Eift wieder in Lot dort scheingehen. Sehr Dankeschön für das Zusein und für interessiert sein an diese Plottische Jittoa Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jährlich den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antwortet, wenn die nächste Jittoa Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.